De nieuwe VARA-gids, het voorop en ook in die gids Marilyn Monroe. Verder het leven en de legende van Bing Crosby, Robert Müller's jeugd in Nazi-Duitsland en A.T. Dijkmeester over het bejaarde zangconcours. Ook voor regenachtige vakantiedagen Japanse papiervouwkunst voor de kinderen en naar de Vierdaagse met VARA's Lijn 3. Bel nu voor een abonnement 035 711 911. Dan hoeft u de eerste 4 weken niet te betalen. Dit is de VARA op Nederland 2. Dames en heren, goedenavond. Een paar miljoen van ons zijn vandaag op weg naar zonnige einders gegaan. Toch maar liever weer zo ver mogelijk van het verzopen, grauwe en koude eigen land vandaan. Op weg dus naar een betere toekomst, althans voor een week of 3. Vandaag de grote trek, morgen gelukzaligheid in de zon. En overmorgen, nou ja, in augustus zullen we wel weer verder zien. En zo hebben dan volk en regering de zaken voor zich uitgeschoven. Premier Van Agt zegt wel gemutst naar de Tour de France te gaan. En waarom zouden wij dan niet in een gele trui met evenveel onbestaanbaar optimisme naar de verste hoeken van Europa mogen rijden? Wat er ook allemaal vastgelopen is, het verkeer eigenlijk niet eens zo erg. Het was een hele drukke dag op de grote routes, naar Duitsland vooral. En er waren files voor die Duitse grensovergangen. Er was, zoals dat heet, stilstaand en langzaam rijdend verkeer, maar een totale chaos bleef gelukkig uit. Op de route van Den Haag richting Duitse grens, tussen Arnhem en Apeldoorn en tussen Eindhoven en Maastricht waren de grootste knelpunten. Auto's met veel passagiers, veel bagage en veel fietsen en eindeloze rijen van caravans, maar binnen onze grenzen nergens grote brokken. Al betekent dat niet dat kleine aanrijdingen geen grote drama's kunnen vormen voor wie pas van huis is en na het eerste uur al weet dat de vakantiereis is afgelopen.